Een bijzondere mijlpaal voor Truus Jansen. Vrijdag werkte ze namelijk exact 70 jaar achter de naaimachine. Haar plekje bij Tetru was voor het heugelijke feit kleurrijk versierd. Ik beleef het zelf heel erg, want ik heb er al jaren dat ik dacht, nog eens 70 jaar. Dat wel, en dan, want daar heb ik echt wel naartoe geleefd, ja. Dat ik dat vol zou kunnen houden. En ik heb het volgehouden. Als er werk is, er moet ook goed werk van mij zien, anders heb ik er niks aan. Nee, nog steeds, ja. Ja, we zien achter u een foto, daar staat u op volgens mij. Want hoe is het begonnen 70 jaar geleden? Ja, het begin ben ik begonnen bij de Beren in Venray op de Merselooseweg. In dat oude gebouw nog. Nou staat er dat nieuwe wat er staat, dat stond er toen niet. En daar ben ik met 15 jaar begonnen. En toen werd ik 5 dagen later werd ik 16. En toen mocht ik dan eigenlijk officieel daar werken. En dat heb ik steeds volgehouden. En dat is mijn hobby. En meer kan ik eigenlijk... ik heb het altijd graag gedaan. Nooit, dat durf ik ook rustig te zeggen, ik ben nooit ene keer van huis uit naar mijn werk gegaan dat ik het dacht, voor mij hoeft het vandaag nog nooit. Ja, het zal toch wel echt mijn hobby zijn geweest, denk ik. Ik weet het niet. Ja, wat maakt het zo mooi dan? Ja, ik weet niet, je vergeet alles en je bent bezig met iets wat je mooi wil maken. En dan alles ben ik kwijt. Dus, dan ben je er goed aan, hè. Als je alles kwijt bent, ben je er goed aan. Want als je ergens gaat zitten, ja, dan ga je toch automatisch zitten praktiseren. Dat is gewoon. En hoeveel meters stof zult u wel niet in uw handen gehad hebben? Ja, veel, want ik heb vroeger ook veel geknipt toen ik hier voor mijn eigen begon. Hè. Toen heb ik... ik ben in 51 ben ik bij de Beren begonnen en toen ben ik in 58 ben ik naar de Venrayse Confectie gegaan in de Paterstraat. En van daaruit zijn wij getrouwd. En toen ik 2 jaar getrouwd was, kreeg ik Anita. En toen heb ik mij in laten schrijven bij de Kamer Koophandel. En toen ben ik gewoon eigenlijk gaan naaien voor die ateliers, weet je wel. Maar dan thuis. Dus daar had ik een machine en die heb ik hier gewonnen. Dat was met een modeshow. Dus daar heb ik toen de eerste prijs gewonnen, was een naaimachine. En dan ben ik thuis mee begonnen met naaien. En dan maakte ik zeg maar een mouwen of iets voor de Beren of iets, weet je wel. Ik maakte altijd spullen voor fabrieken. En toen heb ik daar buiten, achter Theo's en thuis, heeft hij dat ateliertje gebouwd. En daar ben ik toen eigenlijk dan voor mijn eigen begonnen. Toen ontstond Tetru, ja. Ja, en als u dan terugdenkt aan al die jaren die u gewerkt heeft achter het naaimachine, wat is dan misschien het mooiste wat u gemaakt heeft? Ja, het mooiste, ik heb eigenlijk altijd, ik weet het niet, ik was er altijd gelukkig mee, zo moet ik zeggen. Maar ik leefde er ook helemaal veel, binnen in huis of zo, dat deed Theo allemaal, want daar had ik helemaal geen interesse in. Het mij was alles alleen maar het atelier en zo dat het werk was. Hè. En nu, op naar de 71, toch? Ja, ik hoop vol zolang als ik kan lopen. Als ik niet meer kan lopen, dan ze moeten weer halen en brengen. En ik heb nog een rijbewijs voor 4 jaar, dus ik kan nog vooruit. Dus als ik gezond mag blijven. Hè. Dat is het belangrijkste, denk ik. Dat is het belangrijkste.